Ildau. Ken het aanvalst. Had ze dit nog van die elke? Dat stuntige? Nou, ik denk dat vroeger die hier het zien kan IJsland en zaken. Hè? Doe nou na. 1. 2. Wow! Past er zo wat door? Ik heb beter boeten even nemen dan hij. Kom, doe een boet nemen. Hou ze hem goed beet? Ja. Zet dan die kant maar op. Goed. Ik zie me even omturnen dus. Sa. Volgens mij dan sa. Ja. Pak je sabel uit.